Ik heb ook nog een heel leuke traditie in de gemeente Remun. Ja. De Stichting Kerstviering organiseert al voor de 58e keer de kerst in. Hoe is dat dan? Dat is bij het schoolpaad, gemeenschapshuis het schoolpaad, bij de kapel in het zand. Dat begint 's morgens om 9 uur met ontvangst. Om 9:30 is er een Eucharistieviering. Dan een uitgebreid kerstontbijt en vanaf 11 uur is er muziek. Dat vind ik ziek. Ja. Want ook kunnen mensen weer bijeenkomen en ook in de kerstdag vaak eenzaam. Ja, ik vroeg me eigenlijk af, kijk, dat is een heel mooie traditie, maar ik vroeg me eigenlijk af, wie betaalt dat allemaal? Wie gaat zo goed? We hebben gelukkig voldoende sponsoren en dan kunnen we het van bekostigen. De mensen kunnen zich opgeven via deze folder, Kerst in. En wat krijg je dan? Die folders die liggen in 10 weken in de gemeente Remun. Er staan contactadressen op. De mensen die kunnen het formuliertje invullen en wie de contactadressen afgeven. De dag is geheel gratis. Ja. En er is middags nog een heerlijk diner. Ja, dan is het muzikaal gedeelte en om 12:30 is er een warme kerstlunch. Uitgebreid vuurgerecht, hoofdgerecht en een nagerechtje. Zit niet met biertjes en wijntjes? Wat zeker? Bier en wijn. Ja. Daar zorgen we voor dat het voldoende is. En Fons, het is niet verdicht. Fons, de bus geen dakloos. Je bent geen doelgroep. Wat? Nee, de bus geen doelgroep. Voor 1 dag kan ik Dat is dan nog geen Dus is 50. het ook niet vanmorgen nog goed. Moet ik aan een bepaalde voorwaarden voldoen of als je eenzaam bent? Eenzaam, gehandicapt, ouderen. Ja, ouderen sowieso. En de gasten die zijn noodzakelijk 70 plus. Oh, dan moet je binnen. Ja. Dat val ik dan aan. Je ziet uitgenodigd van harte. Hè? Dus kijk, Ja, Fons, maar doet je dat met de tweeën of is dat groep groter? Nee, we hebben een bestuur. We steken uit 3 personen. Helaas is onze voorzitter Gerrit Pauwels. Hij is medeoprichter. Ja, is Kaplan geweest voor je. Hij heeft nog daar een vrouw betrokken. Hij heeft dit al voor de 56e keer met georganiseerd. En nog een kort ziekbed is er helaas afgelopen september overleden. We hebben een werkgroep van een man of 5. We hebben het allemaal opgepakt. We proberen het ook, ja, wie Gerrit het altijd georganiseerd heeft, zo willen we het dit jaar ook doen. Nou, mooi. Als je hier zo zit zitten en initiatieven, dan geloof je er wel in. Ik denk wel dat je de naam moet veranderen. Het Pauwels Kerstdiner. Ja, dat zou wel leuk zijn. Dat zo zal ik het doen, want de mens heeft heel veel gedaan voor mij. Zo wie dat ik het weet. Vroeger bij ons in de week al. Dat plan maken. Dat waren nee, dat ging niet over gezond fonds. De mensen worden er eindje laten hangen, dat heeft er ook ingevuld. Mooi. Dat vind ik gezond mensen, die hebben vernodigd in de maatschappij.